Train of Doomsday, het enige singeltje van de Asserband The Sound of Imke. Eind jaren 60 waren ze een van de wildste bands van dat moment. Ja goed, dit is natuurlijk wel voor ons een beetje een holy grail. En een singeltje die wij al lang kenden. Maar goed, het was moeilijk om aan die single te komen. Ja, het is echt een behoorlijk collectible die een paar honderd euro moet doen als je een origineel wil hebben. Ja. En wij wouden hem allebei heel graag hebben. En dan de enige manier is dan eigenlijk om hem gewoon maar opnieuw uit te brengen. Veel mensen kennen de band omdat de bekende als een stadszwerver Tokkel erin speelde samen met zijn broer. Die broer, Remco Imker, is tegenwoordig meubelmaker. Toen het singeltje uitkwam, verkocht het voor geen meter. Want de meeste mensen, maar ook de maatschappij, hadden er totaal geen belang bij. Ze zeiden op een gegeven moment, die muziek, dat is geen muziek. Het is eigenlijk rubbish. Het was natuurlijk schoppend in de maatschappij aan en zo, dat soort werk. Nu zullen ze er hier anders over denken. En toen heb ik gezegd van, nou, weet je wat, dan nemen we die platen mee, dan ben je ermee gaan. Frisbieden in weilanden en zo, dat soort werk. En probeer het nu toch kwijt te raken. Zanger destijds was Peter Homan. Hij snapt niet dat de band tegenwoordig zo populair is, maar vindt de hernieuwde aandacht wel leuk. Ik kijk er met heel veel plezier aan terug natuurlijk. En we hebben in die hele korte tijd dat wij hebben bestaan, dat geloof ik anderhalf tot twee jaar, hebben we het ontzettend veel bereikt. Moet ik zeggen. Eigenlijk met niks. Ja. Wie kan zeggen dat ze in het voorprogramma van Pink Floyd hebben gezeten? Nou, wij dus wel. Ook naar de nieuwe single is alweer veel vraag. Ja, het gaat ons zelfs een beetje voorbij weer. We hadden de release gepland voor februari. En nu komen uit alle hoeken, het is al gelekt. En uit alle hoeken komen alweer vragen voor het plaatje. Het gaat de hele wereld over. Hè. Het gaat echt van Frankrijk naar Duitsland, naar Costa Rica, Amerika, Japan.